Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Snieën deze week, ek in het Cambuurstadion. Het is de reden dat een van de trainings deze week net trok in koer. Boppen dat wie er nog wat oors, want trainer Henk de Jong, hij wie zie ik onder het begin van de week. Ja, ik ben redelijk fit. Ja, ik hier door die corona, hoe dan een vreed, maar wist ik net. Dus en toen werd ik op mooi wat paracetamols bij de wedstrijd. Maar ik denk dat ik ben net goed. En, maar toen zat ik snij mijn je teaser wie ik behoorlijk ziek. Dus de corona doet zijn werk nog wel. Ja. Misschien is het de leeftijd, maar ja, het weet ik weer bot meer. Maar hij is weer waarom en kindje in de Graafschap gewoon weer op de bank zitten. De Graafschap, dat is de tegenstander. En lid dat nou echt een oude clubwezen van Henk de Jong. Twaan heel hier, wie hij trainer in Doetinchem. En hij shut mij een heel soort positivisme. Waarom? Geweldige tijd. Echt een geweldige tijd. Wij passen goed bij elkaar. Daarom hadden supportersgroepen van mij heel goed contact met elkaar. De jongens komen bij elkaar hoe de vlier bij wijze van spreken. Dat past. Dat past en daar pas ik er ook. Hoe moeilijker de club, hoe mooier. Voor de jongens is het een gewone wedstrijd, voor mij een unieke wedstrijd. Maar ik heb wel hun verteld dat als het bij de Graafschap winst, dat hebben we ooit een keer eerder hier met Barto toen in de 90e minuut. Dat zijn wel wedstrijden waarin een seizoen bepaald wordt. Als dat soort uitwedstrijden winnen kan, ja, dan begint het beter te worden. Dus we wachten het ook. De Graafschap en Cambuur, ze ontrinnen ook al net zo volle. Cambuur stiert één plak onder de Doetinchemmers. Een belangrijke wedstrijd dus, waarbij Henk de Jong beschikken kan over een zo goed als fitte groep. Alleen nog de lange blessure Gabi Kaskili is er net bij en hij wordt, liek als verliezen weekend, weer vervangen door Marco Tol. Een van de spelers die het indruk maakt is Michael Breij. Hij maakt verliezen weekend zijn zonder competitiedoelpunt is op schot dit seizoen. En als hij nog één competitiedoelpunt maakt, had hij een record te pakken voor hemzelf. Ik ben zo belangrijk voor het team en ik heb het ook wel eens eerder gezegd. Ik heb vaak goede wedstrijden gespeeld waarin ik niet scoorde. En nu komt dat erbij, dus dat is alleen maar mooi. Dus ja, laten we zo doorgaan. Ben je ermee bezig dat je meer rendement hebt, wil leveren? Nou ja, het is, in die zin ben ik er wel mee bezig natuurlijk. Omdat voor mezelf is dat natuurlijk ook goed. Alleen... Ja, natuurlijk ben ik wel een beetje van de statistieken, maar ik vind het ook belangrijk dat ik met mijn spel voor het team belangrijk kan zijn. En ja, dat ik daar bij scoren en assist geef is natuurlijk wel alleen maar mooi. Alleen in het dagelijks voetbal is het gewoon heel belangrijk om goals en assists af te leveren. Dus tot nu toe mag ik niet klagen. En vanzelfs kini dat action de Graafschap weer beziekje, want Michael Breij, hij stiert gewoon in de basis. De oren zien nam, dat ben ik dezelfde als verliezen weekend in Eindhoven. Op de Vijverberg komt Cambuur prima uit de startblokken. Want de eerste kans van de wedstrijd, die komt Taston via de linkerkant. Voorzet van Silla. Komt hij voor de voeten van Remco Balk? Nee, kijk net. Kan uitverdieren worden. Maar hier wie Cambuur al dichtbij een serieuze mogelijkheid. Op de altijd sfeervolle Vijverberg. Op een ei Cambuur, met de vrije trap van Daniel van Kaam. Komt voor de voeten van Michael Breij onder de rechterkant. Kan voor de actie gaan, kan de voorzet gaan. Combinatie, Ulrikis leidt hem del op Breij en het schot. Wat een goede redding van Mees Bakker, keeper van de Graafschap. Daar wie Michael Breij al dichtbij het 8e doelpunt van het seizoen. De Graafschap dat beziekt druk te zetten op Cambuur. En ja, Atelier dus een flatermeid zien in de opbouw. Kan de Doetinchemmers daar misschien van profiteren. Eunal leidt de bal del. Het schot in de kwarthoeken op de peel. En daar komt Cambuur goed bij. De kans voor Devin Haan. Nadat Cambuur de mist ingeeft in de opbouw. En hier redt de peel keeper Yannick van Os. Weer de Graafschap dan. Bal weer Dellijn en weer op de peel. Hoe is het mogelijk? In een minuut tiert 2 keer op de peel. De Graafschap dicht bij de Ierplingstreffer. Aan de orenkant countert Cambuur. Aan de rechterkant. Ierpling komt naar links. Ulrikis. Goeie oorname. Breij komt er in. Breij krijgt er mij. Michael Breij, mij de 1-0 van Cambuur. Hij zet zijn ploeg op voorsprong. En dan is daar al het 8e doelpunt van het seizoen van Michael Breij. Hij is echt Joert in de Vijverberg weer productief. En dan gaat het hut van de ene naar de orenkant.
Want hier is het schot van de Graafschap van Eunal op de peel. En een hele minuut later, via Uldrikis en via Breij, leidt de bal in het goal van de Graafschap. De thuisploeg moet dan reageren, maar het maakt het hem zelfs dreig. Wat doet Lammers hier? Hij liet hem de bal ontfutselen door Uldrikis, maar de skiertjochter Rob Dieperink had een overtreding van Uldrikis. Nevens mij bad er net al te volle en mijn Lammers, de skiertjochter, hier tank bewijzen. Het gaat op een ei mis in de opbouw bij de Graafschap. Lammers herstelt dat. En dan gaat de bal naar Bassal Eunal. Dat is de topscorer van de thuisploeg. Tinkerom, hij is gevaarlijk en hij shit je de liekmakker binnen. Het gaat wel heel makkelijk achterin bij Cambuur. Je weet dat Eunal een jogspoort is die naar binnen komt. En dus maakt Marco Tol hier echt meer ontwan. Hij kan de liekmakker dus net voorkomen. En zo is het een alleraardigste eerste pad van de eerste helft met 2 doelpunten en kansen. Hier komt Cambuur weer. Uldrikis op Milan Smit. Dit moet het wel niet wezen. Maar de topscorer van Cambuur scoot de bal Jonken. Smit hier scoren matten. Dan nemen de Doetinchemmers het initiatief in de wedstrijd door. Cambuur had het dreig in die laatste fase van de eerste helft. Eunal bij de voorzet. Maar Bosilie shit de bal krijgt Jonken. Henk de Jong, hij zal een antwoord betinken matten op de Graafschap dat domineert. Daar komen ze weer. Voorzet bij de eerste peel. Maar Rick Haan krijgt de bal er net in. En zo komt Cambuur keer op keer goed voort. En in Doetinchem is het enthousiasme oer Henk de Jong Rut. Hij wordt tassong door de supporters van zowel Cambuur als de Graafschap. Een bijzondere wedstrijd voor zelfs voor hem. Dan komt de bal in de tweede helft in het strafschopgebied. Bloed te lezen. En daar is Marco Tol. Hij zet Cambuur weer op voorsprong. En hij maakt het zien flaterke van de Ian goed. Je zou het een spitse goal nemen kennen. Want Marco Tol stiert precies op het goede plak om de bal binnen te zitten. En zo komt Cambuur voortendadelijk snijdt skoft op voorsprong. Een lekker begin dus. Dit is een overtreding van Jeremy van Mullum die te let is. Maar de onval gaat terug. Raterink, de invaller aan de kant van de Graafschap, zit de bal Jonken. De thuisploeg gaat vanzelfs op jacht op de liekmakker. Maar dat smiet rond op van Cambuur. Want hier gaat Remco Balk. Beslist hij de wedstrijd. Balk. Nee, het wordt te lang. En dan is het uiteindelijk de redding van Bakker. Cambuur kan de wedstrijd beslissen. Maar lid dat nee. Wessel situatie met een heel soort rondte. Kaak, oh die gaat heel onder de mist in. Komt Balk dan nou wel bij de beslissing? Remco Balk? Nee, hij wil de bal op zijde lissen. Wat net zo'n gekke gedachte is. Maar de uitviering is wat minder en de bal kan niet verdieren worden. Maar Balk, hij hier Cambuur de overwinning al wel schenken kan. Op een eind hoekskop. Het voortboksen van Bakker, het koppen en daar zit Robert Uldrikis. Hij kopt de trui hier binnen en dan is het wel spelen, kunnen we toch zeggen. Milan Smit kopt de bal op de goal. Hij komt net zo 4, maar Uldrikis, ja die is 2 meter. Voor hem is het een kort keusje. Dan in de slotfase komt de Graafschap nog wel waarom. Donny Warmerdam, hij zit de bal binnen. Maar het is te let voor de Graafschap, gelukkig. Want Cambuur komt in die laatste minuten in die blessuretijd uiteindelijk net meer in de problemen. En dus is het de njoggende wedstrijd op Riegen dat Cambuur net verliest. Ja, ik ben oplucht. Ik ben even teleurgesteld in de eerste helft. Dat we zelf volle te kwart door. Dat we verdediging gewoon slap binnen. En dat we eigenlijk de wedstrijd gewoon in de handen. Zo zit 2 keer peel, maar uit niks, omdat we net kwart zitten. Terwijl wij dan een volle better binnen. Dan moest achter staan met 2 in. Want we hier een voordeel scoren, maar 2 keer. 2-2 zo'n beetje. Ja, dan kan het voor jou 5-2 voor u werden. Dan kan die het laatste weer gelijk werden. En in de tweede helft maar gewoon 4 goals meer match. Dus, maar ik ben super tevreden in de uitwedstrijd op San Swierfield. Het is zo'n tegenstander die bovenop een billen zit. Ja, wat heel knap die in. Alleen de uitslag is wat bescheiden. Ja, nee, die kon ik wel even gebruiken. Want ik was ook een beetje verantwoordelijk voor de 1-1, vond ik. Dus het was wel even lekker. Ja, voelde het zo alsof inderdaad jij, ja schuld is een groot woord, maar alsof jij een rol had bij die tegentreffen? Ja, kijk, de hele week prent ik mezelf al in van die jongen die gaat veel naar binnen. Kan goed schieten.
En dan komt op het moment en dan denk ik al aan de buitenkant een kleine schuimberging, dan laat ik hem toch binnendoor. Dus dat vind ik wel dat mijn schot is. Ja. Hoeveel handen had squadden Joet? Ja, net normaal hè. Dat is, ja, Robert zei dat het stadion is voor je jongt, een uitwedstrijd. Robert zei nee, dat ken het. Hij zei dat was your name. Ik zei ja. Ik zei you don't believe it. Nee, dat kon er net bij. Hij zei dat was je let long net. Ik zei maar jawel. Uniek toch? En ze is het allemaal al een mooie jongen van Cambuur en Henk de Jong. De Ljouwen dus harde de ontsluiting met de bopperste ploegen. Al rint Willem II voor wat uit, met 39 punten. Maar daarachter is het God met nummer 2 Roda JC en Cambuur met 4 punten. Onderin is Top Os nog altijd de hikkensluiter. Zij staan met 8 punten laatste. Cambuur wint op en nij bij een concurrent. Nij ADO, nij VVV, gaat ek de Graaskap droon op de eigen Vijverberg. Na je wieken, dan ben wij er weer op sneun. Na je de wedstrijd die het Cambuur op vreed spelen, tjen Jong AZ. Want dan... Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.